8 dirigenten, 8 korpsen, een zeel vol enthousiaste braasbandleefhavers, een jury in een sletten hok en een complexe compositie. Dan hij het over de Nederlandse braasbandkampioenschappen. Al jaren komt de top van Nederland naar Grace om uit te maken waar het Nederland vertegenwoordigen zal op het Europees kampioenschap. En van de 8 korpsen komen er 3 uit Friesland. Wij van de K-route winnen wel benijd hoe je zo'n wedstrijd nou beoordelen. En waar keer dat nou beter vregen als zo'n Jon de Haan. De Haan, dirigent, componist en vorig jaar nog jurylid, kregen dit jaar als 5e Nederlander de prestigieuze Buma Brass Award voor zijn creëren van de blaasmuziek. De Haan is van het begin eigenlijk al bij het hele braasgebeuren, de braasbandgebeuren betrokken geweest. De allereerste keer in 1981 weer hij dirigent van Soli Deo Gloria. En die had het toen ik won. Hij is met name in de braaswereld, de harmonie van varen en braaswereld, is hij bekend als componist. Hij is gewoon een veelzijdig muzikus. Ik vind het een hele eer van een organisatie als de Buma. Dat is een hele grote organisatie met zo'n 20.000 auteurs en componisten bij ons binnen. En als je dan deze award krijgt, dan ben je vereerd. Doet de Hanemoon een voorspelling teweeg? De reputatie van de band een beetje kennen en hoe het er nou voor staat, denk ik dat we net een Friese kampioen krijgen. De Engelse componist Martin Ellerby kreeg de internationale Buma Brass Award. De 8 brassbands spelen zijn compositie Elektra. It's a difficult piece to judge because I've not made it very easy for the judges because there's very little information in the score about what the exact metronome marks are, and it's open to a lot of interpretation by the bands and the conductors. So it's a test actually of style for the bands and then of taste for the adjudicators. Dat is inderdaad de jurybox, zouden we dat nemen. De jury zit daar om de orkesten te beoordelen. En heel onbevooroordeeld kunnen ze daar dus de partituur volgen. Zonder dat ze zeggen wat er op het podium gebeurt. Dat leidt alleen nog maar rouw. En zo kan je werk doen op een fantastische manier, heel geconcentreerd. Wij weten niks. Nee. Wij hebben voor onszelf gewoon een volgorde, band 1, band 2 enzovoort. Een kort vraagje, maar even. Ja. Ben je met een beetje op tarret? Ja, we zijn er helemaal klaar voor. Hoe reed je nou tafels aan kampioenschap? Nou, we gaan flink studeren en we zijn al de Noordse dezelfde kant uit en het hoeven niet. En we hadden echt een mooie goede voorbereiding aan, dus we hadden er zin in. En, tevreden? Ja, ik ben dik tevreden. Ja, dat was een mooie uitvoering volgens mij. En de reactie van het publiek weer goed. Top 3 is hartstikke mooi wezen. Dan ben we dik tevreden, denk ik. Ja. West in eerste instantie op les, dat is van hoe is de opvatting, begrijpen ze het stuk. Dat is de eerste West op les.
Daarna natuurlijk, er zijn een heleboel facetten wat op letten wordt. De zuiverheid, hoe is het samenspel van de band, hoe is de klank van de band, hoe is de balans van de band. Is het ritmisch al heel goed voor elkaar. Het allerbelangrijkste is inderdaad de muzikaliteit. Tenminste, voor mij staat dat altijd voorop. Jou weer nu te schroeven. Oh ja, dat wordt lastig. Ja, nee, zo goed is mijn Fries nog niet. U ging helemaal uit uw dak. Ja, nou ja. Ja, het is geweldig om op zo'n podium te staan en met zo'n band die er gewoon vol voor gaat. Ja, dat is een stuk ontlading ook natuurlijk, hè, na al die weken voorbereiding. Dat is prachtig. Schoonhoven heeft gehaald 93 punten. Schoonhoven voor de derde keer kampioen. En de woordzang waard maar 1 punt minder, tweede.